Binnenkort gaat niet meer gaan over hoeveel dat je verdient, maar ridder in hoeverre dat je voor jezelf kan voorzien. Hoeveel skills dat je hebt ontwikkeld, hoeveel kennis dat je bezit, zodat je kunt overleven dat het systeem er niet meer is. Of wat systematisch erger is geworden met de tijd, tot het punt dat je geen toegang meer hebt tot de maatschappij. We kunnen onze winkelketens plotseling niet meer verkopen, met jullie gedachten naar wat je toe moet lopen voor wat eten op je bord. Wat ben je gisteren nog gegarandeerd? Dus de wereld is al eventjes niet meer geel gebalanceerd en het wordt maar als een erger. Dus is niet optioneel, maar ridder een geval van ons gedrag dat het gaat exploderen. Nou, wat sta je toe? Hij al wat dingen prepareert, ga je de moed nog vinden voor te veranderen, dat escaleert. En is dat dan niet te laten voor nog wissiging te maken? Van de keer dat God ontploft, ga je me niks meer moet vragen. Uit tevoren aan het lachen was, ook juist de achterdacht dat waargenomen op het moment dat ik erover aan het babbelen was. Ik respecteer ieders mening, maar opmerken dat niet van twee kanten komt. Ook kunnen we nooit niet openwerken. Het gaat hem om dat band, sterren tussen de gelijke stem. Met familie, met maat, nieuwe paden verkennen. Nieuwe wissels worden dat we met elkaar connecteren. Op het moment is aangebroken dat ik nu al jaren vrees. Zo dwaas heb ik dat sommigen vertellen, zo kunnen is het aan zich geteld. En zo ter waarheid zitten in de doemscenario's die zich voorspellen. Dat is zeker veel te verborgen voor hun oordeel te kunnen vellen. Zo dwaas heb ik dat sommigen vertellen, zo kunnen is het aan zich geteld. En zo ter waarheid zitten in de doemscenario's die zich voorspellen. Dat is zeker veel te verborgen voor hun oordeel te kunnen vellen. Binnenkort wil niet meer gaan over hoeveel dat je bezit, maar hoe ik het overleven zonder het gekende script dat we van. Momenteel is het werken niet in slapen, maar het werk er niet meer is en je niet meer aan boef kan gaan. Wie gaat er toen nog in slagen voor te bluffen overleven? Klinkt fataal, maar voor ons min is verre van overdreven. Zeker niet op in de zesde richting bluffen manoeuvreren. Dus wat nodig is voor essentiële kennis te studeren. Want wie kent er nog de functies van de planten is en of? Hou je nog toegang en tot water, hou je kranen niet meer op? Hoe ga je jezelf verwarmen als de chauffage niet meer gaat? Dan ga je nog weer van de tijd zonder een digitale klok. We kan het internet zo stop, we spelen toen nog klaar zonder terug te moeten van op het technologisch comfort. Dat zijn de type vragen wat je het antwoord moet weten. Het moment dat het antwoord op die vragen niet meer betekent. Zo dwaas heb ik dat sommigen vertellen, zo kunnen is het aan zich geteld. En zo ter waarheid zitten in de doemscenario's die zich voorspellen. Dat is zeker veel te verborgen voor hun oordeel te kunnen vellen. Zo dwaas heb ik dat sommigen vertellen, zo kunnen is het aan zich geteld. En zo ter waarheid zitten in de doemscenario's die zich voorspellen. Dat is zeker veel te verborgen voor hun oordeel te kunnen vellen.